Tredersprong van Nart Bronsma. En had er hem nou mooi stil. Had er hem joh. Hij pakt nog meer meters. Hij zit helemaal hè? Ja! Dit gaat richting de 21 meter. Dit is hem, ja. Dit is hem. En dit is sprongenwegje. Ik zal een kampioen worden kennen. Ik heb Piekenveld bij de eerste. Geweldig man. Dit is echt geweldig. En het deurt voor al die jaren en nou heb ik hem eindelijk. 20 meter 22, nou, dat zit ik als noes. Ja, beste oude staan. Hij weet die orenman die kan in het dik springen, maar op Sandoy is genoeg. Gelukkig. Nou, de hartstikke nog wel even spannend, springt ze net helemaal dicht. Dus natuurlijk dat de allerlaatste sprong versiet ze, dan is spannend, maar genoeg. Klasgenoot daar. Had correct jongen dat haar broer de finale mist. Wat doet klasgenoot daar zelf? Kent zij daar nog wat op? Ja, dat ligt erop. Ja, daar komt klasgenoot. Oh, ja! Zij neemt de precies, jongen. Jongen. En is dit dan weer die uitzitter die ze dan had op die grote toernooien? Daar komt hij dan, 15 meter, 64. Zo, ja. 15 meter, 64. Een nieuwe koprenner bij de topklasse vrouwje. Klasgenoot daar, die vierde titel, daar is daar op rekenen? Nee, absoluut net. Echt, absoluut, echt net. Ik denk, ik heb niks te verliezen. Ik ging de hele titel zo slecht. Ik denk, wel, wissel. Ik stond echt nog nooit zo zonder senioren op deze kans. Dus ik ben echt, uit de schroeven. Hier hebben we Bobby, onder leiding van de coach. Rimmer op, maar. Komt er daar weer aan. Bobby Swaagman gaat die weer onderwijs naar de nieuwe meter. Ja. Oh, wat is die in vorm. Ja. Bobby Swaagman, die zal iedereen even zien letten. Dit is mijn laatste hier als junior, maar je zult mij onthouden, want dit is mijn beste hier als junior. 9 meter 52, ja. De laatste weken in een flow, dan gebeurt er van alles. Jontje in Burgum, je de Friese titel, hoe ken dat? Ja, ze is maar in vorm. Ik weet het eigenlijk niet. Ja, het gaat gewoon lekker het laatste moment nog even. Is dat ik het gevoel in de wedstrijd, dat ken je hoor? Ja, zo kon ik eigenlijk wel heen van, ik kan nou winnen, het is mijn laatste bij de junioren. Nou kan ik het winnen.